Heel veel kindertjes en hun moeders en vaders en opa's en oma's waren afgekomen op het nationale voorleesontbijt in de openbare bibliotheek. Het duurde even voordat iedereen goed zat, maar toen kon Philomena dan ook voorlezen uit De kleine walvis. Ik ben bij jou. Hebben jullie die ook op school? Ja? En misschien, ik heb ook enkele kinderen gezien die zaterdagmiddag al waren bij de voorstelling. En nu ga ik het verhaal vertellen. Ja? Zijn jullie er klaar voor? Ja. Ja? Boy woonde aan zee. Samen met zijn vader en wel 6 katten. 6 katten, veel hè? S'morgens ging de vader van Boy al vroeg naar zijn vissersboot. Dan bleef hij de hele dag weg. Hij kwam pas weer thuis als het donker was. Nee? Ga maar even zitten. Ja? Ga ik verder. Op een nacht raast er een storm rond in huis. Hoe klinkt het als het stormt? Wie weet dat? Hoe klinkt het als het stormt? Wat hoor je dan? Als het geluid. En wat voor geluid? Onweer. Onweer, en wat doet de wind dan? Blazen. Hoe hard blaast dat? Wie kan heel hard blazen zoals de wind? Allemaal, heel hard. Ja, en dan hebben we ook nog onweer. Wie kan de onweer doen? Hoe klinkt onweer? Blaas en onweer. Ja, nou allemaal. Hard blazen en onweer. Goed zo. Zo harde storm was het. Ja? Maar 's morgens in de ochtend ging Boy naar het strand om op te kijken wat op het land was achtergebleven. Wat zou er op het strand kunnen liggen na een storm? Wie? Niemand? Flessen? Van alles, hè? Hij rende naar het strand en kon zijn ogen niet geloven. Ja? Allemaal weer bij het verhaal? Er was een kleine walvis aangespoeld. Ja? Ja? Een kleine walvis. Wat gaan wij doen? Wij gaan met z'n allen één trappetje omhoog en dan wacht ons ook een ontbijt. Een ontbijtje dat iedereen wel lust. Witte boterhammetjes met jam en chocopasta. En gezond fruit toe. Vind jij voorlezen leuk? Ja. Ja, hè? Kan je zelf al een beetje lezen? Ja. Nee, hè? Mooi plaatjes kijken, hè? Welk boek vind jij het mooiste? Ja. Van de Mol, hè? Van de Mol. Ja, die wil weten wie er op zijn kop gepoept heeft. Ja. Wanneer lees je dan voor? Tik. Voor het slapen gaan. Dankjewel, Nina. Dag.